over de rooien. Ashraf. Ja. Goedenavond, man. Goedenavond. We gaan Melanie in de zeik nemen, hè? Ja. Wat is Melanie van jou? Gozer, ik hoor je echt helemaal niet. Staat hij op de speaker of zo? Nee, helemaal niet. Oh, heb je hem gewoon tegen je oor? Want we horen je echt heel slecht. Ja, ik heb hem nu tegen mijn oor. Ah, kijk, dat klinkt al een stuk beter. Wat is Melanie van jou, vroeg ik? Melanie is nog net niet mijn vriendin. Oh. Nog net niet? Het is een sloof, zo noem je dat toch? Ja, wat? Een sloof? Een flow. Een flow. Oh. Het is een flowtje. Een flowtje. Een flowtje, oké. Okay. Oh, ja, zoiets. Ja, okay. Nou, hopen we. Laten we maar niet horen. Laten we hopen dat het na vanavond meer dan dat wordt. En dat je niet de hele boel naar de klote helpt, natuurlijk. Maar moeten we nog iets weten van tevoren? Of, Nee, helemaal niet. Oké. Okay. Nou, dan gaan we, gaan we je er met erdoor verbinden. En je belt anoniem, hè? Ja, je belt anoniem. En als ze vragen, bel jij net ook al? Want we hebben even gecheckt of ze op ging nemen, natuurlijk. Toen hebben we gelijk de hoorn weer geflikkerd. Oké, daar ga je, Oké. Hallo? Hallo? Yo, met mij. Oh, jij belde net. Hey. Waarom niet op? Ja, man. Ja, pff, ik weet niet wat er gebeurde. Ik bel ook met andere telefoon, toch? Oké. Maar luister dan. Ik moet jou wat vertellen, man. Oh, are you serious? Wat zei je? Wat? Ja, iets niet leuks. Dat weet ik wel, heel zeker. Ik heb, even kijken, wanneer was het? 2 weken geleden of zo. Had ik contact met ook met iemand. En daar heb ik mee lopen kloten. En toen heb ik vorige week iets gehoord. Toen heeft zij mij vorige week, heeft ze mij vorige week verteld dat ze iets had. En dat ik het ook heb opgelopen. En nu hebben wij ook het gedaan. En nu heb jij het ook. Oké. En het is iets wat wel heel fucked up is. Want de dokter, ik ben geweest en de dokter wist het gelijk. En die zei tegen mij dat ik hepatitis, of wat zeg je nou weer, een druiper heb, sorry. Mm. En zaterdag, dus toen, toen ik eventjes wegging bij Toffler, toen kwam ik haar tegen. En ik weet nu niet wat ik moet doen. Want zij wil me niet met rust laten en ik weet niet of ik verder moet gaan met jou of ik moet met haar en of het te genezen is, et cetera, et cetera. Wacht even, dus wat heb je nou precies? Dingen, een druipen. Dus ja, je moet sowieso even een SOA-test gaan doen. Ja. Want de kans is groot dat je het hebt. Ja. Heel groot, want de dokter zei als je maar eenmaal iets heb gedaan met diegene, dan is het gelijk overgeslagen met diegene. Oké, en het gaat wel over? Nou, dat is de vraag nou juist. Want voor een vrouw is het veel erger dan voor een man. Kijk, het blijft in je lichaam. Hm. Maar of het te genezen is, ja. Het gaat soms wel weg, maar het hangt ook af van je weerstand af. Of. Dus, ik weet ook niet, weet toch, ik wens dit niemand, weet je, maar ja, je hebt het nu wel. Dus dat is waar kut. Voor je kut. Oké. En nu, wanneer ga je dan even een test doen? Morgen, dan zal ik morgen de dokter wel willen. Ja, man. En wat vind je ervan? Hoe denk je erover? Ik weet niet. Wat moet ik zeggen? Wat, ik weet even niet wat ik moet zeggen. En dan nog iets wil je niet met rust laten. Dus wat is dan verder de bedoeling? Ja, dat weet ik ook niet. Weet je. Ik weet, jij wilt een soort van verder met mij gaan. Ja. En jij... Melanie? Ja? Het is een geintje. Je bent live op Radio 50, ja.
Jammer, ik ging niet over de rode. Jammer. Nee! Oh. Had je het vermoeden al? Nee. Oh. Nee, helemaal niet. Oh, maar je kent het spelletje wel. Ja. Ja. Maar ja, zoals je zelf al zei, je ging niet over de rode. Nee. Dus ik kijk even naar... Gelukkig is het niet gelukt. Oh, gelukkig. Ik kijk even naar Glenn Prijzen Fiché. Ja, sorry jongens. Geen prijzen. Lekker. Dus, ja. Ik kan ook niet Melanie dan wat geven zo. Wat? Maar dat van die druiper was wel echt waar hoor. Over de rooien. Radio 538. Ja.